elke avond en die nemen we dan wel op. En dan kiezen we soms 2 tegelijk of 3, maar we missen er geen ene. Weg op Wie? Harry, die is net weggefietst. Dat ben wie? Kan hij wel niet op de foto? Oh, je hebt wel een mooie tuin. Hè? Je hebt wel een mooie verzameling. Ja. Dat huren we hier. Dat ze Dat zelfs in de kop van ons provincie in maar Middelaar. dat doen we ook. We Ja? kijken altijd. Elke avond. En ik heb mijn wandelmaatjes. We lopen met 5. Morgen Ja? lopen we weer een hele route. Dan gaan we je vertellen. Heb je ook gekeken? Nou, onderweg. Heb je gisteren gezien? Heb je dit gezien? Oh ja, weet je wel. Echt hoor. Ja, dat doen we altijd. Dus dat zien allemaal. En die komen allemaal uit Middelaar. 2 uit Melk en 3 uit Middelen. En dit is 1 wandelmaatje van mij. En die had een hele mooie tuin. Maar die is een keer kampioen geworden met de tuin hier in Noord-Limburg. Dus zal een wedstrijd houden. En is dat Japans? Dat is Wat- allemaal Japans. Maar ja. wat heet Harry dan met. Of moeten we Harry Harry, zeggen? nee, is Harry. Oh, Harry. Harry, die had een mooie tuin. Maar ja. wat heet Harry met Japan dan? Daar had hij iets met, die is helemaal gek van Japan. Hallo. Daar had hij ooit, is hij er gek van geworden. En Ja, ja. en die kupt alles wat van Japan. Ja, zie je wel, de deur is Japans, een auto is rood. Hij had, daar heeft een verzameling allemaal van die gietijzeren kandelaartjes. Ik denk wel 100 of 200. Dus, Maar met alle respect, wanneer het Harry dan een klap van de Japanse meulen gaat? dat denk ik voor toen hij hier kwam wonen. En dan had hij een idee en dat vond hij leuk. Had hij bij iemand anders gezien in een Japanse tuin en zei, die ga ik maken. Dat heb je alles zelf gedaan. Iets gegraven, heuveltjes gemaakt en water en bruggetjes. En... Dus als we dat willen zien, moeten we een keer terugkomen. Ik weet niet of hij niet thuis is. Niet weg gewoon, hè? Nee. Trouwens, de man van Nelly, Mag ik gewoon? wie had de man van Nelly? Geert, Geert. ik zal eens kijken. Volgens mij. Als een auto thuis is. Nee, je zou er niet tussen. Hier kan ik ook niet weg. Nee, dan moet ik weer terugkomen. Dat is best wel mooi. Nee, ga je op zoek. Oh, Dat is wel. Dat is altijd thuis. Ja, nee, ja, hij is altijd thuis, behalve als... Behalve nou. Dat is ook sterk. Dat is niet te wandelen, denk ik. Zijn vrouw misschien thuis. Vrij. Ja, godverdorie. En dan als we nou bij Geert Ja. thuis zou je zien, dan zou je zeggen bij min thuis. Je meent thuis? Ja, maar ik vroeg me dan, ik vind het, nee, even serieus, ik vind het een geweldig dialect, Ja. maar ik vroeg me altijd af, wie is min dan? Ja, maar dat komt. Als ze met Nelly getrouwd Dit is. is echt Middelaars-min. Want ik werk aan die kant van de Moos hoor. In Kuuk? Denk ik. Ja. En dan zei ik altijd, wat is dat spelgerij van min? En dan zei hij, min is een vrouw. Ja, dat kennen ze niet. Dat is van mij of zo, maar dit Middelaars zeggen ze allemaal min. Want nou ja, wacht eens even. Ik heb vrienden in Oefeld Hoeveel, en daar zeggen ze dat ook. Zeggen ze ook Van min. Ja, ja, dat Maar klopt. in Kuuk zeggen ze dat weer niet. Nee, Kuuksoort praat toch wel iets anders, maar hoeveel wel min. Maar mijn vader kwam met zijn taarten. Die praatte ook weer anders. Hoor. Die zei een tas koffie en verket en Sint zo. Achten? Sint Aagten. Sint Aagten? Sint Agatha. Dat is hier net aan de Ja, andere ja, ja. kant. Kloster kun je hier zien. Dat is Sint Aagten. Ja, dat is plat dan wel. Sint Dus Aagten. pap komt eigenlijk van de verkeerde kant van de Dat is Maas. van de verkeerde kant, Oh. ja, dat zeggen wij, maar aan die kant zeggen ze dat wij van de verkeerde Ja, kant. ja, komen. uiteraard. Dat gaat Uiteraard. altijd, dat gaat Ja, altijd. weten die veel, hè. Die weten toch niks, joh. Die Hé, maar Geert, bist je wel geboren? ja, met- zeker. Ja? Een echte. Ja, ja. Wie noemen ze een echte middelaar? Een Middelaarse. Een middelaarse. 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 Met een 1A. De grootste in het hier. En Nelly dan? Nou, dat durf dat niet te zeggen. O jee. Toch niet van de... Over de Pearl. Ach, dat is eigenlijk die Nelly. Nou, die komt van Wieler, ja. Van wat? Daarom kan ik ook Duits reden. Ach, toen reden Duits ze ook- en Middelaars, ja, alles kan ik. Nee, nou, die komt van Duitsland. Maar, dat is een heel raar verhaal. Die is geboren in Ubergen. Beek Eubergen, Ja, Benumweg. het huis stond in Wieler. Maar de Nederlanders hadden dat ingenomen na de oorlog. Het was annexeerd gebied. Dus het is geboren op Nederlands gebied wel. Toen. Het was Duitsland, maar na de oorlog weer het Nederlands. En wie had het? Wieler? En dat heet Wieler, de Duivelsberg Wieler. En dan hebben ze dat ingenomen. En 62 is dat weer Duitsland geworden. En toen moesten ze daar naar school toe.
En toen kon ze helemaal geen Duits, die kon alleen maar plat, want opa die kwam uit Hengelo. En de oma die kwam uit de grensstreek, die praatte plat. En toen weer naar Duitsland en toen moest ze daar Duits op school en dat kon ze niet goed. En wie antwoordde die toen? Toen was die 6, 7, toen moest hij naar de Nederlandse school weg. Of Duitse school, maar die kon geen Duits. En toen? En toen ze ouder was, dan heb ik ze naar het beloofde land gehaald. Oh! Niet dan. Dus ik ben Heb ik zo hierin gehouden. eigenlijk een soort van Johan Cruijff, El Salvador. Zo ben ik, ja, van Ali wel. De Ze reddende altijd, engel. Ik ben blij dat ik naar Nederland gekomen ben. Dat vond ze altijd hartstikke fijn. Dus dat heb ik toch goed gedaan dan. En wie heeft ze Nelly? Want Nelly is ook totaal geen Duitse naam eigenlijk, hè? Nee, Die die Nelly. Bleumink. Mijn vader kwam uit de Achterhoek. En die was commies. En Dat was een kemies. commies. Oh, dus En de die was- was commies hier aan de grens. is Voor de die mensen die geworden. niet weten wat een kemies is. Wat is een kemies? Een douanier. Een douanier. Of zeggen ze bij jullie niet commies? Jawel, bij ons Ja, zeggen ze de commies. kemiezen. Commies, ja, Maar ja. zeggen ze dat in Gans en het Zuiden? De kemies. Dat is niet jong. Ik kom uit Brunsen, dus. Geen je dat weten. Je komt uit... Oh, ik zie het zo dik. Dat is wel leuk, hè? Nee. Nee, ook die middelen. Denk aan Verstappen. De vader en de opa van Max. Oh ja, waar komt die nou gezet? Montfort Jut. Ik weet dat u het gezet, dat moet ik weten. Ja. En dan Montfort Jut, ja. Nee, en wat was ik aan het vertellen? Toen heb ik dus de opa die was commies en die is daar gaan wonen. In de buurt, aan de grens. Die had dus die vrouw weer gevonden en toen zijn die net over de grens gaan wonen. Maar wie heeft ze dat precies aangepakt dan? Om Nelly hier naartoe te halen? Ja, Waar wist ze die dan? In veel- Wieler was niks te doen, jongen. En toen dan gingen Oh, we dus die- dansen in de Groesbeek bij de Linde. Dat was een van de grootste dingen om u te gaan, hè. Want als ze hier hem ook over de bult giert, dan Ja, kun je komt die in Groesbeek Dat goed, is wel hè? Gelderland, maar dat was het enige waar ik Kennen te die doen ook niks was. aan doen? Nee, we hadden daar een discotheek. Je had er een in Ottersum, maar die was niet zo groot. Dat was meer voor de jongen. Maar we gingen het liefst naar Groesbeek. Er kwam van alles. Van Duitsland en van omstreken. En ook van die wanhopige En meisjes en uit dat Wieler was- dan natuurlijk. Nou, Want er was ja, niks te doen. Er waren meer, vriendinnen van haar ook. En die waren 3 weken, was er elke avond was er wat te doen daar in de bouwvak. Ik was bouwvakker, ik ben bouwvakker. En dus we gingen daar vast elke avond heen. Nou, van alles. En toen was er hier een van de rijkste boeren in Milda, die ging ook altijd met. En die zei van, Pieter, er staan een paar mooie vrouwen, dan zullen we daar eens mee gaan dansen, weet je wel. Ik zei, nou, ik vat die linkse. Nee, zei die vat ik. Ik zei, nee, daar ga ik niet met. En toen heb ik toch maar die links genomen, dat was Nelly. Maar eigenlijk zo tegen Riek en Boer Die, ook wou- achter. die zat erop, die zag die ook staan. Maar Maar wat later heb ik nog wel eens gezegd, hij had daar ooit spijt van gehad. Zei ze, nee, maar het zijn altijd een goede kameraad gebleven. En Serieus, we zien ja? elkaar- ja, we zien elkaar nog dik zat. Dus altijd. Gisteravond heb ik nog gebiljart, dus heb ik nog gezien. Die had een biljart in de aard op de stal staan. doe maar. Ja, zo Ja, gaat ik dat. ken Zo immers. gaat dat inmiddels. Ja, ik ken mensen die hebben een biljart in de Ja, woonkamer maar staan. dat- Maar de café hier, De hè? kroeg is dicht, hè. Ja, Dus dan de moeten we- kist. Of moeten- nee, ja, de kistentrui. kistentrui. Die is dicht al jaren. En dus je hebt gezegd, we willen de biljartclub toch houden. Want toen straks zei Rudy nog van, de dat is mensen hebben niks hier voor een toescafé, want Ja, weet je wat, door de koppel is nieuw, hè. Het hoek links is dat naar de koppel. gemeenschapshuis, Dat is of wat? gemeenschapshuis. Er is een huiskamer ingekomen nieuw. Dat is ook leuk voor de ouderen en zo, maar de vrouw is nog niet. Ja, van nee. Ik wil liever door een beetje biljarten en de boel doornemen en een paar pintjes drinken, weet je wel. Dat doe je dan. Maandag en dinsdag is dat altijd. En met wandelen. Dat doen we morgen. Morgen gaan we wandelen. En Iedere dan keer, vertrekken we bij de kerk om 9:30. ja. En dan lopen we Groesbeek, dan die kant op, dan zo, of langs de Moors. Maar 3 uur lopen we al, precies 3 uur. Kom je ook wel eens, ik vind het een van de allermooiste plekken van de Schanse provincie. Ja, door. Dat is door, als Jansberg, ja, denk ik. En die- langs die- het beekje. ja, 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 daar lopen we ook vaak. Die vallei die doorleed. Het is net alsof ze in Limburgse heuvelland Nou, zit, hè? hetzelfde als de Limburg, zeg ik altijd. De hele Maasvallei en dat is hartstikke mooi, hè. Want wij komen graag weer wandelen, mijn vrouw en ik wandelen heel vaak. We gaan altijd wandelvakantie en overal naartoe. Want we zijn weer in de Allgäu geweest. Maar we zijn begonnen in Zuid-Limburg. Om daar alles te ontdekken, weet je wel. Al die plaatsjes naar lopen. Prachtig, jongen. En dan gaat het zelf verder, Ardennen. Dan schieten door de Kraanzorgen naar de Vogezen. En dan ga je naar de Allgäu en zo. Ga er zo'n beetje in die... Maar dit blijft altijd mooi. Moken hij ook. Ja. Kent ook wel dingen. Ja.
Het liedje is ervan, wel van IJzer tot de Mokerij, Ja. dus heel bekend. Ook een mooie streek. Prachtig. Geert, veel zich nou Limburger? Nou, Limburg, wat denk je? Nou ja, ik heb, Nee, echt het is Limburg. natuurlijk logisch dat er veel mensen ook georiënteerd zijn op... Nee, maar hebben ze Of ooit... is dat raar dat ik Nee, dat zeg? Nee, dat is niet raar, want hier hebben we ooit de VVD gehad en nu ook. En weer maar naar Nijmegen gingen. Werd wel weg. En dan liefst een Maalde. Ja, maar wij willen dat niet. Het is in Limburg. Al is wel zo'n heel klein puntje is dat hier. Is dat ooit nog wel eens een keer Ja, bijna concreet geworden? nou, dat is- middelaar nou, richting het- Malden Het wordt- is denk ik te moeilijk. En de grenzen, de provinciegrenzen kun je niet zo gauw Nee. veranderen. Maar we hebben ooit wel eens dat er zo, ja, meer alles richting Nijmegen. Dat we er kort bij zitten. Dan vinden we het veel te ver. Maar dat is gewoon. Maar ga ik naar Zuid-Limburg, dan werd er gejokt. Dan zeggen ze, ja, Venlo en dan is het afgelopen. Dat kenden ze toch niet? Doe ik geen uitspraken over. Nee, Ja, ik weet dat, waar je woont, maar Oh ja, ja, toevallig. We hebben een grote, elk jaar doen we de Kistentrui wandeltocht hier. Dat is een Ja, paar weken terug dat is een geweest. begrip hè, kistentrui. Ja, Ja. dat is de wandeltocht, die zet ik dan ook uit. Ook met Harry en met een paar anderen. En toen kwam hier een vrouwke. En die zette er een auto neer, want erachter in de wei doen we parkeren. Bij Lambertbus in de wei, ook wel Lambertbus, die boer. En, Oh, de rijke boer. ja, Ja. en die vrouw die kwam uit hetzelfde plaatsje als haar hoofd. Die woonde bij jou in de buurt. En die had de Vierdaagse gelopen. Aha. Ja, en toen zo over, toen zei ze, ja Bas, ben bij mijn kort bij in de straat zijn, een stukje verder. Dus ik ken dat kleine plaatsje ook. Maar ik ben de naam vergeten. Kent ze mooi wandelen. Wel, dat Zullen we één één ding, doen. zullen we één ding afspreken? Ik doe graag Als ik met wandelen. die vrouw bij ons in de buurt Ja. wilt komen wandelen, dan Dat er wel laat wat ik is. ook de mooie plekjes Ah, zien. Dan is drinken mooi. bij mij een tas koffie. Oh, dat vind ik best doen. In ruil voor een mooi verhaal. Hartstikke Nou, mooi. Hartstikke mooi. Dat vind ik geweldig. Ja, dan houden we- want wij wandelen graag. We zoeken van alles wel eens op. We kennen misschien ook wel Zuid-Limburg, wandelen in Zuid-Limburg. Ja. Van Jos Slatzo. Nou, Prachtig is dat. als ze mooie plekjes wil ze uitwisselen met een andere wandelaar. Rudy, jij weet de weg in Zuid-Limburg, hè? Dat is ook een echte wandelaar, Ja, dus ja. dan kunt je misschien ook nog eens een keer... hè? Mag die dan bij jou een tas koffie komen Ook aan drinken? koffie drinken. Bij Rudy koffie drinken. Ja, bij mij? Bij jou koffie drinken en je Montfort. Ik rust er niks. Bij jou krijgt wel niks. Oh, deze. Een pilsje toch wel. Mijn streeste gastvrijheid. Ja, kijk. Godverdorie. Hè. Dan zet dat ding maar af.